Oh, goedemiddag allemaal, dames en heren. Oh, dames en heren. Ik heb een heel groot probleem. Ja, het zit namelijk zo. Ik moest op de vogel passen van graaf Olaf. Graaf Olaf, die houdt zijn winterslaap hier in de toren. Dus ik moest op zijn vogel passen. Nou, ik zet de vogel op mijn hand. Ik kijk even naar links. Ik kijk even naar rechts. Ik kijk... En de vogel is weg. Nu heb ik dus echt een groot probleem. Want over ongeveer een uur is graaf Olaf terug. En als ik dan de vogel niet terug heb gevonden... Oh, dat wilt u niet weten. Dan zwaait er wat. Oh, ik ben al de hele tijd op zoek. Ik kan hem niet vinden. Zoals u weet, of misschien ook niet, hebben alle mensen in de stad Ravelijn een vogel. Graaf Olaf heeft dus een vogel. Zijn vrouw, gravin Halina, heeft een vogel. Nee, die heeft zelfs meerdere vogels. Zij heeft magische krachten. Ja, de enige die geen vogel heeft, dat ben ik. Ik ben mijn arme banneling. Ik ben er kapot van. Ik wou dat gravin Halina hier was. Zij zou mij kunnen helpen. Gravin Halina! Ik heb al zo vaak hard geroepen. Ze hoort me gewoon niet. Jarno, mijn beste vriend, is er ook al niet. Misschien uitgegleden of misschien is hij aan het schaatsen. Ik weet het niet. Gravin Halina! Gravin Halina! Echt een groot probleem. Ik ga verder met zoeken. Misschien hier. Of misschien... Nee! Dames en heren! Gravin Halina! Wauw! Gravin Halina, u komt op het juiste moment. Ik heb namelijk een groot probleem. Ik heb de vogel kwijtgemaakt van graaf Olaf. Ja, ik weet het, het is heel erg stom, maar u heeft ook een vogel. Dit is toch een raaf? Dames en heren, dit is nou een raaf. Misschien zal ik vragen aan Gravin Halina of zij een vogel even laat vliegen. Dan kunt u zien hoe mooi deze vogel is. Ja? Oké, Gravin Halina. Kunt u voor deze, lieve mensen en een beetje van mij, de vogel laten vliegen? Oké. Wauw. Wat fantastisch, dames en heren, in de plaats. We gaan winnen, Lina. Ik weet ook dat u magische krachten heeft. Dus ik heb nog een vraag. Kunt u misschien alle andere vogels naar u toe lokken? Met alle magische krachten die u in u heeft? 5 raven? Gaat dat lukken? Oké. Maar wel een beetje snel alsjeblieft, want ik heb niet zo heel veel tijd. Ik moet de vogel vinden. Oh. Die kant. Oh, die kant. Hey, hello!
deze vogel, die loopt de hele dag, loopt hij al schreeuwend achter me aan. Ik word er niet goed van. En dan hoor je dat hier in de stad een vogel kwijt was. Ja, dat klopt. Ik ben de vogel kwijt. Klopt dat? Nou, ik denk dat dit de vogel is die je kwijt bent. Ruben, ja. Ik kan hem niet zo goed zien. Kun je misschien naar me toe laten vliegen? Ja. Ga eens terug. Ga eens naar je baas dan. Kom. Even kijken. Hey. Ja. Ruben. Nee, het is niet de vogel die ik zoek. Nee, de vogel die fluit anders. Zijn staart is anders. Ruben, dit is niet de vogel die ik zoek. Wat is het voor vogel? Dit is een Falkland karakara. Een vogel van de Falklandeilanden. Een karakara soort uit Amerika. Helemaal zuidelijk in Amerika komen die voor. En die vogel die loopt daar veel op de grond. Die zoekt daar overal. Zoekt hij naar eten op de grond. Maar die vogel is ook heel erg intelligent. Hij kan heel goed klauteren. Ik zal het laten zien. Hij kan heel goed klauteren hier op zo'n reling. Kijk, ze heeft grote klauwen, scherpe klauwen. Maar niet alleen dat kan hij. Hij is ook zo intelligent dat hij alles wat hij tegenkomt omkeert met zijn pootje. Echt waar? Ja, in de hoop dat er voedsel onder zit. Stenen, rotsblokjes, keert hij om dieren te zoeken die hij op kan leven. Ja, en nu we hier toch zijn. Ja. Zullen we nou eens twee mensen uitnodigen? Want ik heb straks nog wel een vogel. Wat misschien jouw vogel is. Maar wat wil je dan doen? Nou, moet ik twee mensen uitzoeken? Ja. Dus twee mensen uit het publiek. Ik stel voor, een jongen en een meisje en een papa of een mama. Oké? Dat zijn er drie. Nee, ik jongen, een jongen of een meisje of een papa en een mama. Oké, ga ik even kijken. Even kijken. Is stoere een papa of mama? Is stoere een papa of mama? Ken jij stoere een papa of mama? Ja, met die witte handschoen, met die bril op. Heel goed. Dat betekent, mevrouw, hallo, u bent ook nog zwanger. Dus eigenlijk bent u met de anderhalf. Of zie ik het verkeerd? Excuus, ik heb mijn bril niet op. Dan mag u heel snel naar die jongen lopen. Met die grote jas aan, excuses. En deze jongen hier. Want jij komt zo enthousiast over. Heel goed, mag je met die mevrouw mee in die grijze jas? Oké, dus ik heb een vrouw die eigenlijk zwanger was, maar eigenlijk ook weer niet. En ik heb hier ook. Oké, Ruben. Ja. Ruben. Oh, ja. Jarno. We gaan het zo. Jarno. Ruben. Ja. Mijn beste vriend is er. Dames en heren, dit is Jarno. Dit is mijn beste vriend van Ravelijn. Hier zitten ze. Kijk, die steken door dit en dit. En verwachten, ga ik de camera aan. Doe het zo. Jarno, doe het zo. Jij legt iedere keer een stukje vlees op de sneeuw. En die volwassen persoon die komt, die zet een van die beentjes op de kop en bovenop. Alleen geef je die persoon één beentje voorsprong en dan groeit die vogel los. Snap je? Komt goed, hè? Komt goed. Gaan we kijken. En dan een beetje verdelen zo over de lengte. Maak het extra spannend. Maak het extra spannend. Goed. Ruben, hier is hoor. Hier is mijn kandidaat. Oké, hoe heet je? Chantal. Chantal, dames en heren, applaus voor Chantal. Want je moet wel een held zijn om hier naar binnen te kunnen durven te komen. Oké, Ruben, ga je uitleggen wat Chantal moet doen? Ja, begin maar vanaf hier en zo een beetje hier dan. Oké. Gooi. Ja, ga aftellen. Ja, Chantal. Chantal, ben je er klaar voor? Ik hoor niets, ik denk het wel. Oké, we tellen met z'n allen af. 3, 2, 1, go! Oké, jongens, het valt. Chantal, je was een geweldige kandidaat. Ik hoop dat je nog een fijne dag hebt in de stad te hebben. Tot ziens. Goed, ja. Ik heb natuurlijk nog meer vogels in de stad Ravenheim. Eens kijken, misschien is er wel een vogel die altijd deze kant op vliegt. Ruben! Ja, Ruben! Ik heb hier nog die enthousiaste jongen die jou wil meehelpen. Hoe heet je? Mij. Oké, dames en heren, een applaus voor deze jongen. Ja, goed. Jongen, jij mag even hier blijven staan. Hij heeft een veilige afstand hier staan. Ga je gang, jongen. Ik geef hem bij de linkerhand.
Gaan we kijken, ben je wel eens meer in de stad geweest? Je bent wel eens meer in de stad Ravenlijn geweest. Dan weet jij ook heel goed welke vogels er voorkomen hier in de stad. Ja, we hebben nu de raven gehad, hè. We hebben die schreeuwelelijkert gehad, die vogelskarakara. Die komt eigenlijk alleen in de winter in de stad Ravenlijn. En we hebben ook altijd een vogel, die vliegt altijd hier naar deze ton. Die vogel is niet zo luidruchtig, die is heel stil. Plus is het hier. Hij kan van boven komen. Hij kan van links komen. Achter ons. Je hoort hem namelijk. Je hoort hem namelijk niet vliegen. Hij komt helemaal geruisloos, komt hij aan. Gaan we eens kijken. Of ook een fluit. Kun je fluiten? Fluit maar. Weet je, ik ook niet. Ik zie nog niks. Shh.